Hoe weet je of je met de juiste man of vrouw bent? Allereerst hoef je niet om tijd of aandacht, nog liefde te smeken. Ten tweede, je moet het gevoel hebben dat je door hem of haar dingen leert en daardoor groeit als persoon. 3. Je begint te merken dat het je goed doet. 4. Je bent niet bang om jezelf te laten zien zoals je bent. 5. Hij verstoort je rust niet en wekt ook geen onzekerheden op. En laat staan dat hij misbruik van maakt. 6. Dit persoon laat je zien wat hij voelt zonder dat je het hoeft te vragen. Het is iets gewoon dat van nature is. Ten zevende brengt het veel veiligheid en emotionele stabiliteit over. 8. Naast die man of vrouw verschijnt heel vaak de beste versie van jou. Als je partner 5 of meer van deze eigenschappen heeft, gefeliciteerd. Als die er geen 1 heeft, ben ik bijna zeker dat die het niet is. Gewoon, pensé.